Limburg, gemeen, hoppa! Ik word vanmorgen wakker en toen ging ik door de kop. De gedachte wie het oog houdt geen zin. Wat zou er zin geweest als dit of dat, dat hield niet op. Doe geluisterd niet, wat ik me soms bedenk ik in. Zo heb ik me bijvoorbeeld in de afgelopen nacht Adam en Eva voor de geest gehaald en mich op die bedacht. Hoe zijn die handjes? Als Adam geen geweest, dan hou we hier nog niet gezeten. Dan hoeft het dich niet, en hoeft het mich niet, en ook geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest, dan kost we dit niet ganz vergeten. Kan zich al wist het, dan uit het hoofd geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest. We gaan draaien, draaien. En terug, en terug. Dan zie ik het moment dat Eva poepa voor hem stond en Adam dacht, ja zeg wat mooi ik toch noem het. Hij vulde het niet echt, nee dit is niks voor deze jong. En het krijgt hoe goed de Bijl klopt er niet. Het kansverhaal dat zou wens bedorven zijn, want die twee die zouden kinderloos gestorven zijn. Kom eens door, hop! Als Adam geen geweest, dan hou we hier nog niet gezeten. Dan hoeft het ik niet, en hoeft het niet meer, en ook geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest, dan kost we dit niet ganz vergeten. Kan zich al wist het, dan uit het hoofd geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest. Laatste keer. Als Adam geen geweest, dan houden we hier nog niet gezeten. Dan hoeft het dich niet, en hoeft het niet meer, en ook geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest, dan kost we dit niet ganz vergeten. Kan zich al wist het, dan uit het hoofd geen vastelaovend yes. Als Adam geen geweest. Maar toch zitten weer nog hier. Dus zijn we waarschijnlijk wie